nodig. Papier, tape, ijzerdraad, schaar, wc-rollen, lijm, dievenoogjes, veren en karton. We beginnen met de kleur kiezen van de onderkant. Als je een kartelschaar hebt, kan je daar ook mee knippen. Maar als je dat niet hebt, kan je ook met een gewone schaar allemaal bergjes knippen. En deze lijn moeten we ook hier. Erin maken voor de poten. Dus je vouwt hem van de zijkant, vouw je hem dubbel. En dan doe je hem helemaal in. En dan ga je kikken. Snavel maken. Ik heb de snavel uitgeknipt. Ik heb een knipje gemaakt zodat de snavel erin past. Wij gaan ogen plakken. We hebben overal dubbelzijdig tape gedaan en nu gaan we de veren plakken. Ik heb aan de binnenkant van de snavel ook dubbelzijdig tape geplakt. En daar kan je ook veer op plakken. Kijk, ik ga de bovenkant dichtmaken. Abonneer gratis op ons kanaal. Doei!